Hoe word je snel een supergoeie growth hacker? Mijn naam is Jordi Bron van Red Panda Works en behandelen nu kort de vraag hoe je dus heel snel een supergoeie growth hacker wordt. Ja, het begint allemaal bij veel lezen natuurlijk. Je moet er wel echt passie voor hebben, dan gaat het lezen en studeren vanzelf. Er zijn zat blogs over te vinden, maar bekijk ook mijn video over welke boeken ik bijvoorbeeld aanraad. Daar begint het eigenlijk bij. Heb je er nog steeds zin in en gaat het lezen vanzelf? Ja, dat is een goede start om een growth hacker te worden. Eenmaal je eerste blogs gelezen en je eerste boeken gelezen, dan kun je doorpakken met een goede cursus. Wij zelf hier bij Red Panda Works zijn fan van de CXL.com cursussen. Want op Conversion XL, waar het voor staat, heb je echt serieus hele hoge kwaliteit cursussen. Moet je wel voor betalen, is een paar honderd euro per jaar. Maar ja, als je het mij vraagt, zeker waard. Als je dat dan vergelijkt met de goedkope cursussen van Udemy, waar je voor 12 euro ook een cursus kan kopen, ja, dat is de basis en heel erg verouderd waarschijnlijk. Dus wat je vaak ziet is dat die cursussen op een gegeven moment in de aanbieding moeten omdat ze verouderd worden en dan komen ze op die 10 euro sites terecht. Dus dat zou ik niet doen. Ja, waar je voor kan kiezen, dat zijn traineeships. In Nederland hebben we Growth Tribe, bekendste, The Talent Institute, ook goed. En ik zou, ben over beide enthousiast, ik zou denk ik ook wel als ik opnieuw zou starten, een van die twee doen denk ik. Ik heb geen voorkeur voor de een of de ander, we hebben van beide veel trainees gehad. Ik heb lovende woorden voor beide, het is een hele goede basis. Moet erbij zeggen, wij zijn wel gefocust op B2B growth hacking en daar doen zij wat minder aan. Maar wil niet zeggen dat het geen goede basis is. Dus ik ben er op zich wel over te spreken, kan ik je aanraden. Je leert niets sneller dan wanneer het echt voor jezelf is. Dus je eigen business starten. Dat hoeft niet meteen een eigen agency te zijn. Of je hoeft niet meteen een freelancer aan het werk te gaan. Maar start dan wel je eigen blog bijvoorbeeld. Een WordPress website. Of start een Shopify website. Waarmee je je eerste growth experiments gaat doen als e-commerce. Die manier leer je het echt super snel. En de laatste is join een team. Wij zijn hier ook heel veel bezig als agency met op de hoogte blijven, elkaar scherp houden, tips en tricks uitwisselen. Zo hebben we elke donderdag bijvoorbeeld een sessie, de smart sessie, waarbij we zoveel mogelijk tools uitwisselen. Kennis dus met elkaar delen. Je ziet dat dat ook gewoon heel erg bijdraagt aan het kennisniveau dus van het hele team opkrikken en die kennis dus onderling ook uitwisselen. Als je je aansluit bij een team, dan zul je ook heel veel inspiratie krijgen en dus kennis uitwisselen met elkaar.